Ook uit Den Haag komen Janine, Carolien en Jaap de Hoop Scheffer. Hi. Nou, mevrouw Zijn. Zo, beetje bekomen? Nou, nog niet eigenlijk. Nee? Nee. Nou. Waar is jullie tweede dochter trouwens, Stefanie? Waar is die hier in de... Die zit... Even kijken. Daar. Hallo, Stefanie. Ja, nu zijn we allemaal compleet. Dochter Carolien begon op ons verzoek over haar nieuwe liefde te babbelen. Ja. Hoe ging dat? Nou, hoe ging dat? Ze belde op naar jou toe in eerste instantie. Jij kreeg een telefoontje. Het is uit met mijn vriendje, want ze had een vriendje. Ja, Patrick. Ja, Patrick, ja. Het is uit, ja. Ja, die, dat is nog steeds aan, hoop ik. Ja, hoor. Ja, ja. Ja, hoor. Maar voor ons was het even uit. Het was even uit. Ja. En er is een nieuwe. En ik vroeg, wat doet die? Nou ja, die doet iets met sterrenkunde, sterrenkundig. Ik dacht, nou, dat ziet er aardig uit. Waar woont die in Engeland? Nou ja, wij dachten van, ja, we weten ook niet precies wat er gaat gebeuren. Nee. Dat wisten we ook niet. En over zijn leeftijd en zo niets gezegd? Nee, het werd wel gevraagd, maar je wist het niet precies. Nee, ze wist het niet. Ze wist het wel, maar voor jullie wist het niet. Stelt u zich even voor, vaders van Nederland, als je dochter thuis komt met een vriend die een jaar ouder is dan jezelf. Hoe reageer je dan? Ja, of je vriend. De vriend van je dochter is een jaar ouder dan je vriendin. Ons monogaampje uit. Zo. Ja, want dat is gebeurd, hè? Dat was het verhaal. We moeten er nog van zuchten, dat was het verhaal, ja. Den Haag. December vorig jaar, nog geheel in kerstsfeer. En hier een Haags restaurant. U weet, daar vallen de belangrijkste beslissingen. Maar voor mensen die hem goed kennen, die zijn allemaal Jimmy. Zijn vrienden. Ja, zijn vrienden ook. En ik ook. Ja. Oh, nee. Daar hebben we Jimmy, het nieuwe vriendje van Carolien. Kun je het goed zien, ja? Ja. Thank you so much. Fine, I'm sorry I'm late. The plane was delayed and it's bad weather in London. I'll just have a mineral water, by the way. You were in Groningen, apparently. Yeah, that's where we met. An oorbel, that vindt Vader Jaap ook leuk. I tried to teach him the Hoop Scheffer, right? The Hoop Scheffer I've got was... You don't move. Well, but it's right, yeah. I know, so we get very lazy. You don't move. I was an entertainment officer on a cruise ship for a long time, so we spent a lot of time around the Caribbean. It was a sort of love boat cruise. Janine kijkt een heel asiel kat uit het Haagse bos, hè? Je het gezicht ziet. I make more money at that than I just. But actually, what I'm hoping to do is go on another cruise as a hand reader. So instead of being, yeah, I see. You're at my end, right? In I did indeed. Yes. When's your birthday? The date. Yeah. Gemini. Yeah. Yeah, well, yeah. I was married to a Gemini once. And she ended up in marriage. Yeah. I'm hoping Caroline will come with me, actually. What year were you? What were you? 48. Oh, I was 47. Well, I don't have any children.
don't know how to deal with it. I was four times married, but I don't have any children. You're four times married? Yeah. They're all wrong. I know what I'm about to say, exactly. But it's about time I probably thought, oh. Hello? Oh, en we hebben al zo tegen Jimmy gezegd dat papa niet zo dol is op mobiele telefoons in de restaurant. It's lovely. It's the weather's but she's absolutely gorgeous, yes. And everybody's absolutely in love, yeah. Yeah. Vind je niet leuk, hè? Nee. I'm losing you. What? Niet leuk, hoor. Nee. Apologies and pop outside. I was late here. Can you excuse me just a second? Sure. Sorry. Sure. I should leave. No. Dus ik ga denk ik met hem mee op die cruise, op dat cruise ship. In februari. In februari. Ja. Moeders was net gestopt met roken, maar. Ja. Nou, zijn ik echt lief. Voor mij. Maar ook voor jou, heeft hij allemaal bloemen voor je meegehaald. Ja, toch? En hij loopt ons in elkaar. Maar je ziet er goed uit. Wat vind je? Die ben je al klaar. Ja, dat is wel klaar. Vind je dat ik oud uitziet? Wat lijkt voor het jurkje van jou? Weet niet. Iets van, ik heb vormenbelasting, boekhouden en succesrecht het gemis. Maakt het uit, joh. Weet ik precies waar ik het kan. Ergens in februari of zo, dus dan kan ik daarna meteen met hem mee. Ja, maar dan, dan kan ik toch gewoon, dat doe ik die toch gewoon, weet ik veel, een andere keer. Hoezo? Ik kan het toch gewoon later doen. Ik ben nog hartstikke jong, ik was 20. De meeste mensen die afstuderen zijn 27 of zo. Ja, ik heb hier een stemming genomen. Ja, ik kan het toch best even gewoon even met helpen, zo'n cruise ship. Dat is hartstikke cool. Dat is het nog wel. Ik kan ook mee op het cruise ship. Ja, ik wil nog even. Ik ga nog even naar de wissel. Nou, eindelijk alleen. 1, 2, kap. Thank you.
No problem. Sort of finalising this trip. Because we're going to Paris on Thursday with Caroline, so we'll probably fly, but we may be going to Paris. There's not much point in going back to England. No. So, no, she has to work very, very hard, of course, in economy. Fiscal law studies. Yeah, but I think she probably wants to take a break, don't you, Caroline, for a little bit. For what? I'm sorry. From your studies and go on this. Yeah, right, on the cruise ship. Yeah. Yeah, maybe I don't know. I'll discuss that later. We can sort of stand in the moonlight on the deck. Then we jump everybody on deck, yeah. This is one of our respected television makers. Oh, really? Who is a man who has a famous camera program. It was, in fact, he introduced the camera program on Dutch television. He's a famous television director. Mijn echtgenoot. Ja, zeg, zeer lang. Mijn dochter Caroline. Caroline. Hey Jimmy. How do you do? Where's my mobile? Oh, thank you. Die zijn leiders gepakt. Ik ben te oud. Aan het eind was er nog maar zo'n klein hoopje. Ja, heel weinig. Heel weinig. Heel weinig. Ja. U was echt blij, hè? Om te horen dat u bedaan zit zo. Ja, gaat het 20 jaar opvoeding gaat het groot als je dat ziet gebeuren. De hele wereld stort in. Ja, totaal. Niet waar? Ja, dat is een sigaretje? Ja, dat was een sigaretje voor de spanning. Hoe was de cruise eigenlijk? Was erg gezellig. Ja, ja? Heel gezellig. Heb je alles verteld al? Ja? Oh, vreselijk. We zitten toch weer te kijken. Van, Ja, maar als je er zit en dan zit zo'n man die zit aan je bloedeigen dochter. Dat is niet makkelijk hoor, voor een moeder en een vader die daar zitten. Zo bezorgd. Ik ga cruisen een beetje. Ik neem je mee tentamens doen. En nee, het is verschrikkelijk. Wat was er dan gebeurd? Als wij er niet waren geweest, dat wil zeggen dat als wij er geen eind al hadden gemaakt aan het hele verhaal, wat hadden jullie dan gedaan als het echt was geweest? Nou, inderdaad, 's avonds, als we weer thuis waren, een pittig gesprekje, of gesprek zeg maar. Ja. En ik was ook al heel erg bezig van wat ga ik morgen doen. En daar hadden we het ook, toen wij samen waren, ook eigenlijk al over. We waren eigenlijk al bezig met de dag van morgen. Ah. Doe je? Gesprek, vriendinnen, andere mensen inschakelen, in de macht van deze man. Ja, het is meer aan de hand. Helemaal in de macht van die man. Ja, je gaat niet in zo'n restaurant ga je daar een scène maken. Ach, gewoon niet. Nee, ja, dat was nog misschien nog leuker, maar nee. Maar thuis, nee, reken maar. Dat is niet door zo gegaan. Nee. Maar u zei op een gegeven moment... De wereld stort echt in elkaar. Ja, hoor. Ja. Huis. Maar u zei iets van, toen, na afloop, zei u iets van... Ik had bijna gezegd van, je bent nog niet volwassen... Of wat was het ook weer? Je bent minderjarig, minderjarig. Nog 21, dus wij zijn degene die het uitmaken. Ja, maar ho, in Nederland zijn we, nee, weet ik wel, zijn we 18. Ja. Maar als ik u niet herken als u komt binnenlopen, ongeveer wel waarom in welke Ik uit ga leggen wat ik al heb ook heel lang gezeten. Ja. Ik ben een keer teruggegaan, ja, of een keer langsgelopen. En jij had nog eerder door dan niet, want ik dacht, wat is er nu weer toen ik binnenkwam? Wat is moeilijker, oppositie voeren of... je dochter kwijtraken aan een 1 jaar oudere man. Het laatste met grote afstand. Ja? Met grote afstand.
De trofee, aan wie mag ik die geven? Die gaat naar moeder. Naar moeders, alsjeblieft. Dank. Bedankt voor uw sportiviteit. Ja, wij moeten er weer uit. Over een week zijn we er weer. En mocht er van de week nog iets gebeuren waarvan u denkt, het lijkt bananensplit wel, denk dan maar aan Jaap de Goede Hoopscheffer. En vergeet dan niet te lachen, want je weet maar nooit. Fijn weekend allemaal en shalom.